Hey, welkom bij de 5e aflevering van BIS TV. We hebben vrijdag een prachtige première gehad en vandaag gaan we achter de schermen kijken tijdens de voorstelling. Ik ben Guido en dit is BIS TV. Hey geer publiek, dan nou wij weer zien. De eer van uw zwieren Pomerantix, want hij vindt Aziëtje. En daarom, dat zijn ere, wil ik dit keer een heel bijzonder zangje componeren. Dat die net goed, die gaat daar, maar dit is volle. Wieke, jij speelt een vogel in Asterix en Obelix. Hoe is dat? Heel grappig. Heel grappig, je lacht er zelf een beetje om. Ja. En waarom is dat zo grappig? Nou, omdat je deze keer geen mens speelt, maar een dier. Oh, want je hebt eerder meegedaan? Ja, nou, toen zat ik in de dansgroep. En dat was vorig jaar? Ja. En hoe is het dan om nu een rol te spelen en vorig jaar ging dansen? Is dat leuker om te spelen of vind je dansen leuker? Spelen vind ik wel leuker. En waarom vind je spelen dan leuker? Nou, omdat je dan tekst hebt en dat je dan echt toneel kunt spelen. Zo. Lars, jij speelt Cesar in het stuk. Hoe is dat om te doen? Leuk. Wat is daar zo leuk aan? Nou, je hebt de macht over alles wat er daar gebeurt op het podium. En dat vind jij wel vet? Ja. Hoe ging de première? Nou, hij ging wel goed, maar de generale was beter. Waarom? Nou, ik had een paar foutjes in mijn tekst. Oei, en waren dat hele erge foutjes of viel het wel mee? Nou, dat viel wel mee. Gelukkig maar. Hey, ben je ook zenuwachtig voor een voorstelling begint? Nou, eerst wel, maar nu niet meer. Eén minuut voor de aanvang. 1 minuut. 7. Dit gaat nog alleen voor mensen. Ik ben zenuwachtig. Ik ben zenuwachtig. Robert, jij speelt Obelix in het stuk Asterix en Obelix. Hoe is dat om te doen? Het is heel leuk, want ja, al die mensen die je ontmoet en alles, ja, het is heel leuk, ja. En wat moet je dan allemaal doen voor een voorstelling kan beginnen? Nou zie, dan moet ik eerst, mijn man hier, dat is die grote steen, dan moet ik die allemaal neerzetten. En natuurlijk mijn pak aandoen en dan nog de snor en dan de pruik. Is het een warm pak? Heel warm. Het ziet er ook wel een beetje warm uit. En die pruik, kriebelt dat niet? Aan het einde van de voorstelling wel. Dan wel, maar eerst niet echt. En weet je wat? Zij doe je dat. Zij doe je dat, zij doe je dat, zij doe je dat. Vriendschap voort, vertrouwen voort, alles voort. Vriendschap voort, vertrouwen voort, alles voort. Zij doe je dat. Zij doe je dat. Zij doe je dat. Zij doe je dat, zij doe je dat, zij doe je dat. Oh, hey, Wietse, dit is niet de bedoeling hoor. Ik zit op de wc. Oh, dit was BIS TV voor dit keer. We waren dus achter de schermen. De volgende keer zijn we bij de allerlaatste aflevering van BIS TV. En meteen ook de allerlaatste voorstelling. En nou wil ik even poepen. Doei. Die man is gek.